noite na rueda de prensa caminha nós trabalhamos Ajax Bombini. Me quero introduzir a emissora, toda pessoa na cutin na mesa a noite. Me da começar com meu colega, senhor Muriat de Bruin. Me da seguir com o senhor Edwin van der Sar. Welkom, Bombini, Ajax. E também Julian Timber, Ajax. Senhor Ligrak Fer, de Team Curaçao, Bombini. Charvin Castaner, Team Curaçao. E também o senhor Manchi Harms, que está de Call to Action Management, que está encarregado da organização de visita de Ajax na Corsol. Me quero passar bem só a palavra para meu colega Muriat, para nós começar com a rueda de prensa. Boa noite, boa noite. Bom-vindo aqui na rueda de prensa. Para mim, como CTB, é um prazer de termos Santura aqui não. Me quero também bom-vindo na nosso ministro de Desenvolvimento Econômico, senhor Risando Sánchez, que também está à noite para presenciar a rueda de prensa aqui. Maneira uma vez para mim é um prazer de sentar aqui não, junto com primeiramente Edwin van der Sar de Ajax, pero também Ligrak Fer, que já vem Castaner de Team Corsol. Maneira você sabe na os 2 anos e meio passado nós começamos a partnership junto com Ajax e depois lamentavelmente COVID dá ding. Então costa vir pouquinho mais slow. Por um princípio nós estávamos planear para Ajax visitar Corsol, pero se dura tique largo para mim com a bini. Pero agora que sim, nós estamos muito contentes com a visita de Ajax. Nós estamos muito contentes com os 13 Ajax para o pueblo de Corsol e também temos uma hobby carga de atividade com nós conjuntamente com a organização de Herman Harms a 13 para o pueblo de Corsol. Para nós, esse partnership aqui é um partnership muito importante, não somente do mercado europeu, mas do mundo em sua totalidade. De maneira, você pode Ajax é um time weliswaar de Holanda, mas com reach mundialmente. Pois para nós, eigenlijk, é mais que prazer por estar partner de Ajax no terreno de futebol. Me também papi machá, me também lage over para ainda não gostei na mesa aqui e na finalmente Herman Harms explica com o programa de semana que também tá. Depois tu pergunta que você tem tá more than welcome. Thank you. Dank je, Muriat. Nós passamos a palavra para o heer Edwin van der Sar, AFC Ajax. Wil je dat ik het in het papimento doe? Nederlands of Engels? Als het kan in het papiermens, maar het kan ook Nederlands. Ja, dan doen we dit Nederlands. Okay. Ja? Oké. Een beetje rustig. Nou ja, we zijn heel blij dat we hier te zijn als Ajax zijnde. We zijn heel trots op het partnership wat we al 2,5 jaar sinds januari 2020 gehad hebben met Curaçao. Ik denk voor de exposure. In Europa zijn we begonnen en in Nederland. Dus op dat manier zijn we blij om eigenlijk hier te kunnen zijn. Om het land, het eiland te leren kennen. Ik ben zelf al 3-4 keer geweest op vakantie, dus ik weet hoe mooi en lekker relaxed Curaçao kan zijn. Dus na een zwaar seizoen is het voor ons als directie, voor de spelers en gelukkig hebben we de schaal natuurlijk gewonnen. Dus het kampioenschap kunnen we hopelijk hier ook de komende dagen delen met de inwoners van Curaçao. En we kijken uiteraard uit naar een aantal schoolbezoeken hebben inderdaad, een aantal maatschappelijke projecten. En op die manier denken dat we hopen dat we voor Curaçao, voor de inwoners, ook wat kunnen doen. En met name natuurlijk de jongens die de kinderen denk ik allemaal kennen van tv en van het spelletje. Dat die blij zijn dat de jongens hier op het eiland zijn. En uiteraard kijken we uit om vrijdagavond de wedstrijd tegen de Legends van Curaçao te gaan spelen. Dus ik ben benieuwd. Dankjewel. Dankjewel, de heer Van der Sar. Nós seguimos para Julian Timber, AFC Ajax. Ja, wat Edwin zegt, mooi om hier te zijn. In het land waar mijn ouders zijn geboren, mijn moeder is geboren. Normaal is dat voor vakantie. Ja, vandaag is dat met mijn teamgenoten. Ik denk dat het mooi is dat we de bewoners en de kinderen van Curaçao met morgen en overmorgen, vrijdag natuurlijk de wedstrijd, dat we clinics kunnen geven, langs kunnen gaan bij scholen, met ze kunnen voetballen en leuke dingen te doen deze week. Dank je, Julien. Nós passa a palavra agora para o senhor Ligrak Fer, de Team Curaçao. Yes.
Dank jullie allemaal voor het komen. Ik ben heel trots dat wij dit kunnen neerzetten als Curaçao. Ik denk dat het heel mooi is dat we een kampioensteam mogen ontvangen dit jaar. Nog gefeliciteerd bij deze. Ajax is natuurlijk wereldwijd een grote club. En dat wij als Curaçao Island mogen ontvangen, ik denk dat het een hele grote eer is. De afgelopen dagen ben ik heel druk geweest om een team bij elkaar te krijgen. Samen met CTB. Dat is gelukt en daar ben ik heel trots op. Dat we nu jongens hebben die heel veel zin erin hebben. Het eiland kunnen vertegenwoordigen. Ook jongens die niet normaal gesproken bij het nationale team zitten. Sherveen is er wel een van. Maar bijvoorbeeld de Jetro Willems, die normaal gesproken niet voor het nationale team speelt, die zit er ook gewoon bij. Die had er heel veel zin in. Dus ja, al met al denk ik dat het gewoon een hele mooie, plezierige week zal worden. Met heel wat mooie, positieve energie voor het eiland zelf. En dat zal in de komende tijd, periode, jaren ook zijn vruchten afwerpen. Dank jullie wel. Dank je, Ligrak. Ik passo a palavra para Gervin Castaner. Ja, ook Team namens mij- Curaçao. Ook namens mij gefeliciteerd naar Ajax met het kampioenschap. Ja, wij zijn blij dat we hier mogen zijn. Met de platform die wij hebben kunnen wij Curaçao op de kaart zetten, promoten. Zoals Moeria dat ook doet. En ja, we gaan er een leuke week van maken. Kinderen bezoeken, clinics geven en ja. Dankjewel. Ik quero aproveitar também para me chamar Bombini na Team Curaçao também, nossa cotin diferente de nós jogadores profissional do exterior, que também está join nos. Me quero passar a palavra agora para Manchi Harms, que é coordenador de visita de Ajax na Curaçao. Manchi. Nou jongens, welkom. Prinsa, buon tardi. Voor mij is het inderdaad een heel eer om jullie te verwelkomen. Niet alleen als AFC Ajax, maar ook als Team Curaçao en natuurlijk de kampioenen van de Eredivisie. Het is een lange seizoen geweest voor jullie, maar uiteindelijk hebben we toch de schaal binnen. Ik snap niet waarom ik tussen jullie aan de schaal zit. Ik ben niet verzekerd daarvoor, maar ik ben zeer trots dat ik wel dit mag hebben op Curaçao als eerste eiland buiten Nederland. Dus Pabien, dat is heel goed. We gaan een hele leuke week tegemoet. Het gaat even over naar Papiamento. Nós trabalhamos em Simão, hopi carga, hopi dinâmico, começando manhãs que com clinics na SDK. Na primeiro lugar, eu me pedi tour, pero tour mucha, com a inscrever na mês para participar em clinic, com não arranha a oportunidade para do meio manhã, seguro dispensa de nos parte, nós tem limitação de 400 mucha que pode participar, essa que está debi na antal horas que nós temos, que nós fazemos uso de dia para portar uma clínica, nós arranha mais que 1.300 inscrição, caminho com 400 mucha, só nós por a 15 fazer, etapa tá basta arriba first come first serve, esse nós a hantear. E me tenho visto que estando aqui na hora que tu resuna que se arranha espaço dentro da clínica está tomando na shirt de Ajax, na bidon de Ajax para amanhã 8 horas e meia na meldo e tem dia de clínica para poder participar. Nesse momento me chama dank na tanto RK schoolbestuur e também OWCS que aduna nos total sustento para nós poder aduna e muito nang kuting e clinic durante hora de school oportunidade para dormir. Dus essa é a clínica que lutim amanhã. Caminho tem 400 muitos lo participar. Lo que é importante para mencionar como amanhã também o time de Ajax lo visita Cruyff Court Foundation. Caminho é muito na dem barrio lo tá rato com ang herói de futebol e assim na nós tá finalizar o programa de manhã caminho com Jawips. Me tenho visto que lo tá dia que tem training 8 horas da noite. Ajax lo trein dentro stadion Ergilio Hato e metade de 8 o time Curaçao lo trein dentro facilidade de FFK. Que die área de brieven gaat laten bij área sumamente gezellig. Me tenho bisa corda, tendo em conta que hora boiega, ondanks het feit que tá por nada para 30, lobo tenho tendo bom mês na regra não, e lobo guardo passador de seguridade, que me que comportação top importante para nós dentro do estádio. Já viernes é coisa de mais importante naturalmente que tá juega amistoso. Ele começa 8 horas da noite, porta de SDK, lo abre for de 6 horas da tarde, e me tenho visto que praticamente para nós
Estou muito contente com o estadião está praticamente uitverkocht. Tanto general e VIP area, tu rende abraça o projeto. Eu sei que um danke ao povo de Corsol para sostener o projeto aqui caminho de uma maneira grande, Corsol também positivamente dilante. De parte da organização, nós pedimos interpueblo que o Dumei, Javier Award, na Ewega, por favor, mostra o mundo inteiro conduz nosso pueblo tá e com nos por comportar de evento grande assim aqui. O motivo principal tá que não somente Ajax 1 e Team Curaçao nos huésped não, mas tem interesse internacional mais grande mesmo de mídia para transmitir a wega e transmitir o calor que tem dentro do estadião. E para isso aqui é muito importante para nós como pueblo de Curaçao por tá ter uma conversação na nível. E não tá papje mais, Turcosta na Busan. Jullie mogen alle vragen stellen aan de jongens die hier zitten. Thanks. Dank je, Manchi. Me quero fazer uma petição, se tem perguntas, se por Bini para aqui não. Door que nós bezig tá live stream também, nós queremos usar die mic aqui para pergunta. Tem pergunta de parte de prensa? Vragen? Ja? Hi, boa noite. Maarten Schakel, Paradise FM. Hoe is dit voor Ajax, dit bezoek? Is dit een soort mini-vakantie? Is het nog even een teamuitje aan het einde van het jaar? Is het een beetje uitlopen na een lang seizoen voor jullie? Hoe beleven jullie dit zelf? Ja, ik denk beide een beetje. Wat Edwin al zei, het was een zwaar seizoen, dus het is heerlijk om het hier af te sluiten. Maar ook zijn we hier voor de bewoners van Curaçao en ja, we willen er een fantastische week van maken. Hoe is dat voor jou persoonlijk? Ja, wat ik al zei, heel mooi. Ik kom hier natuurlijk vaker, maar nu is het natuurlijk anders. Je bent met het team hier en ja, ook wel een keertje leuk. Laatste vraag. Hoe zien jullie de potentie van Curaçao's talent en zo? En de mogelijkheid om nou ja, bijvoorbeeld clinics te geven en misschien dat hier meer uit voortvloeit? Misschien dat het meneer Van der Sar er iets over kan zeggen? Ja, uiteraard goed. En ik denk dat je over de jaren, dus Jeven is daar ook een voorbeeld van natuurlijk. Leroy is daar een voorbeeld van, je broer. Dat er natuurlijk vele talenten in Nederland ook zijn weg proberen te vinden. Dat zou mooi zijn als we via Ajax en samenwerken misschien met het Touristboard van Curaçao. Om te kijken, zijn er nog meer mogelijkheden om jongeren enthousiast te maken voor het voetballen. Ik denk dat overal alle landen of een hoop eilanden ook hetzelfde probleem hebben. Hoe krijg je jeugd in beweging? En voetbal is daar hopelijk, en dan gaan we denk ik morgen of overmorgen gaan we daar ook nog met Moerad gaan we daar ook nog wat moois voor presenteren. Ja, nog eentje dan. Hebben jullie al zicht op de infrastructuur van de Curaçaose voetbalwereld? Zeg maar, zijn hier genoeg mogelijkheden voor talent om zich te ontwikkelen? Of is dat iets wat jullie de komende dagen moeten zien? Ik denk de komende dagen, denk ik. Dus dat zullen we op de scholen zullen we goed onze ogen open houden. En de clinics op de velden, de Johan Cruijffkoord. Zullen we uiteraard goed onze ogen open houden, mochten er als Ajax zijn talenten zijn. En goed, uiteindelijk talenten, Jurjen die komt ook op jonge leeftijd gekomen in het elftal. En zijn ontwikkeling is fenomenaal. Ja, en we hopen uiteraard dat er nog vele talenten vanuit de Curaçao eventueel die overstap kunnen maken. Die of in Nederland zijn of misschien hier op het eiland. Dank jullie wel. Dank je, Martin. Tem mais pergunta? Boa noite, Oscar van Dam. Hallo, welkom op Curaçao. Met welk team zijn jullie gekomen? Zijn alle spelers, normale spelers van Ajax gekomen of is er maar een selectie gekomen? Nee, ja, uiteindelijk wat ik zei over zo zijn. Het is een zwaar seizoen geweest. We hebben een aantal blessuregevallen. Bijvoorbeeld Ryan Gravenberg is geblesseerd aan zijn enkel, Per Schuurs. Maar die jongens zijn wel meegekomen. Die vonden het ook belangrijk om hier te zijn. Een aantal jongens die zijn achterbleven in Nederland. 2 door ziekte. 2 jongens hebben al eerder vakantie gekregen. Anthony en Lisandro Martinez zijn al naar Brazilië en naar Argentinië voor behandelingen voor hun blessures. Maar voor de rest hebben we het redelijk het team. Hè? Dus in het Nederlands internationals. We hebben internationals vanuit Afrika, van Ghana, van Ivoorkust. Nico Talifico is hier. Dus ja, ik denk dat we een redelijk sterk team op de been kunnen stellen. En dan, ik heb al gehoord dat er een hoop snelle spelers zijn bij Team Curaçao. Dus het zal een pittig wedstrijdje worden komende vrijdag. Ik moet het namens een vriend vragen. Dusan Tadic, is die ook meegekomen? Dusan is uiteraard hier. Dusan is onze aanvoerder en die heeft, denk ik, sinds hij bij Ajax gekomen is, heeft fantastisch gepresteerd. Ik denk het omhoog komen van Ajax, zal maar zeggen, is ook mede door hem vormgegeven.
we zijn inderdaad blij dat Dusan hier ook is. Dus Dusan zal uiteraard ook vrijdag van de partij zijn. Oké, en aan Julian Timber wilde ik vragen, ben je ook al benaderd om voor Team Curaçao te spelen vrijdag of niet? Ik heb van mijn broer wel wat dingetjes gehoord, ja. Maar ik denk niet dat ik ben daar welkom, iets over, mag verklappen. Dat zien jullie vrijdag wel. Hoeveel denk je dat het gaat worden? Hoeveel denk je dat het gaat worden? Zo. Ja, wat Edwin zegt, gaat een lastige pot worden. Maar zoals je ziet, wij verliezen niet zoveel potjes. Dus ik denk toch wel winst van Ajax. Succes. Ja, ik denk ook belangrijk gewoon is voor de mensen die komen, de toeschouwers die er zijn. Dat het gewoon een mooie wedstrijd wordt. En goed, de jongens spelen in de Eredivisie ook een aantal jongens tegen elkaar. Dus die kennen elkaar. Of vanuit familiebanden. Dus dat is altijd gaaf om dat soort wedstrijden te spelen. En ja, hoe mooi is dat om dat op Curaçao te doen komende vrijdag. Tem mais pergunta? Vragen? En goedenavond, Rick Hart, nu.cw. Kunnen jullie wat vertellen over de clinics die jullie gaan houden? Wat kunnen de kinderen verwachten? Nou, ik denk wat je verwacht bij een clinic is inderdaad is zorgen dat er toch bekende voetballers zijn inderdaad, die ze hopelijk in beweging kunnen krijgen. We zullen uiteraard een aantal oefenvormen zullen uitzetten. Ik denk het belangrijkste is inderdaad om te zorgen dat er zichtbaarheid is. Dat de jongens kunnen zien inderdaad dat ook de grote sterren vanuit Nederland inderdaad ook bij het eiland zijn. En op die manier proberen we ook maatschappelijk ons steentje bij te gaan dragen de komende periode. En goed, bij een clinic inderdaad horen wat activiteiten en horen wat oefenvormen. En misschien we hebben ook wat technische jongens bij ons, dus misschien een trucje links en rechts. Maar ik heb begrepen dat de jongens op Curaçao ook technisch zijn. Dus we kijken uit naar misschien, er staat er misschien toevallig eentje achter je. Die jongens die techniek hebben. En gaat er ook gescout worden? Nou ja, we houden altijd onze ogen open. Erik ten Hag is dat niet mee. Erik die gaat natuurlijk gaat ons verlaten, die gaat naar Manchester United. Dus die heeft gevraagd of die zo'n taak die hij heeft, dat hij wat eerder daarop mocht beginnen. Dus we hebben Michael Reiziger en Winston Bogarde bij ons als trainer. Dus die zullen vast ook met een goed oog kijken naar de talenten die langskomen. Dankjewel. Een laatste vraag aan jou, want Erik ten Hag is er niet. Hoe moet dat nou? Want jullie zijn gewend onder hem te spelen. Wordt dat een fors verlies komende vrijdag? Ik denk dat we sowieso wel weten hoe we moeten spelen. Sowieso is Erik enorm verlies. Maar dat is het überhaupt ook voor aankomend seizoen. Maar voor wat ik hoor is er een goede nieuwe trainer aangesteld. En Bogarde en Reiziger kennen we ook al een langere tijd. En dat zijn goede trainers. Dankjewel. Weet je of ze net zoveel besprekingen gepland hebben als Erik voor de normale competitiewedstrijd en Champions League wedstrijd? Ik hoop het niet, heel eerlijk gezegd. Je hoopt het niet? Ik hoop het niet. Nou, Dat waren lange besprekingen. Dank je, Rick. Tem mais pergunta? No? Se não tem mais pergunta, me quero passar a palavra para meu colega Muriat. Dank je, Sonairi. Dankjewel dat jullie hier zijn. Dankjewel ook naar Ligrek en Kerveen om hier te zijn. Om Team Curaçao. Want het gaat ook natuurlijk over Ajax, maar ook onze jongens die ook in het buitenland spelen als Team Curaçao. Dus hartstikke bedankt voor jullie inzet afgelopen weken. Want ik weet, het was heel moeilijk om iedereen bij elkaar te krijgen. Maar we zijn hier. We zijn met z'n allen hier. Também me queria danki na sponsor ng localmente kuto bij hasi hinter isi mga aqui possível. Posantur te mira nang ribascherm. Nang também a contribuir junto com a oficina de turismo para hasi isi mga aqui possível. E ja, manera hermana bisa, manera mancha bisa. Esse mang aqui também tá um simang de fiesta, também tá um simang de duna back na pueblo de Curaçao, também esse mang de um simang alegre, anto a culminação lo beta jabiar na hora dentro de El Girio Hato, caminha nos está verwacht 10 miljoen na anco de bini para assina mostra com Curaçao, com bonito Curaçao tá e como nos desfrutar de partido de futebol na nível hopi alto. Me chama danki na Bosso Naturco que está presente aqui na meio de comunicação. Turene que também está nos live por via diferente plataforma e lá nos bampa simang hopi great. Dank je. Ik heb nog
Een vraagje voor de heren. Kun je wat namen van je eigen elftal opnoemen? Dan kan ik vast aan Michael en Winston doorgeven, zou ik maar zeggen, waar we een beetje... Is het 4-4-2 spelen met buitenspelers? Welke man hebben jullie opgetrommeld voor... Dien Goré die zal hoofdtrainer zijn. Excuus. Ik ben bijna een beetje bang dat je zegt, Dien gaat ook spelen. Want heb ik nog Nou, dat zou zomaar kunnen, hè, samen met Kenji. Nee, maar Dien die zal straks ook aankomen. Dus die gaat dan nog aan de slag met de formatieopstelling. Gaat allemaal ook in samenspraak met de jongens. Jetro Willems is erbij. Ik kan al een tipje van de sluier geven daarvan. Nou, zijn er nog wel wat mooie namen die... linkerkant een beetje vastzetten, zal maar zeggen, die voorzetten niet komen. Zeker. Die voorzetten zijn levensgevaarlijk. We hebben Gerveen ook, die kan koppen. Dus dat gaat wel goed komen. En nog één ding voor alle mensen van het eiland die gaan komen. Het is heel mooi dat Ajax hier is, maar we moeten natuurlijk harder gaan juichen voor Team Curaçao. Hè. Dus alsjeblieft allemaal goed juichen voor Team Curaçao. We moeten achter onze eigen mensen staan. En Ajax natuurlijk wel gewoon applaudisseren en alles, maar het moet een mooie strijd worden. Dus eigenlijk aankomende vrijdag allemaal in het rood-wit naar het stadion komen. Dus we zien er graag allemaal in het rood-wit aanstaande vrijdag in het stadion. Nee, maar het gaat een mooie wedstrijd worden, dus ik kijk ernaar uit. Goed zo. Yes. Dank je. Yes. Moriat Nostasi. Ja. Os parte bota introduzir. Shariangela Saintje nos Miss Curaçao te presente. Ja, dus we hebben Sharianje Sanchez, onze Miss Curaçao. Jullie zijn natuurlijk winnaars en jullie zijn op bezoek. Dus we willen je graag namens Curaçao, Miss Curaçao, jou een mooi cadeautje geven. En dit is namens de hele Curaçaose bevolking. Dank je voor zijn presentie.